Radio Free East Turkistan is een internationale non-profit radiozender opgericht door de stichting Oeigoer Omroep in Nederland. Onze missie is de aanhoudende onderdrukking en culturele vernietiging in Oost-Turkistan onder de aandacht van de wereld te brengen, de nationale identiteit van de Oeigoerse diaspora te beschermen en onze taal en cultuur aan de toekomstige generaties door te geven. Deze radio is geen gewone uitzending. Het is de stem van een volk. Onze boodschap is duidelijk. De wereld moet de waarheid over de Oeigoerse volk horen.